Nieuw Schouwburg-programma bekend. Gezinsfietstocht De Oversteek. Het is vandaag 16 mei, dit is het PLMA-journaal. In het kader van het 300-jarig jubileumjaar houdt Brandweer Venray op zaterdag 17 mei voor het Algemeen Brandweerwedstrijdcomité een brandweerwedstrijd. Aan deze gewestelijke wedstrijd van de 112 klassen nemen 10 korpsen deel uit Zeeland, Zuid-Holland, Noord-Brabant en Limburg. Deze korpsen wenden al hun kennis aan tijdens deze proeven van bekwaamheid, waarbij de 3 hoogst geclasseerde korpsen doorgaan naar de tweede gewestelijke ronde. De wedstrijd vindt plaats op het Vincent van Gogh terrein aan de Noordsingel in Venray. De eerste ploeg start om 7:30 's morgens en de prijsuitreiking is rond 6:30 in de brandweerkazerne in Venray. Jan Smit, Bert Visser, Jandino Asporaat, Mark van de Veerdonk, Claudia de Breij, Huub Stapel, Herman van Veen en Miss Montreal. Het is maar een zeer kleine greep uit de grote namen die komend seizoen in Schouwburg Venray te zien en te horen zijn. Maandagavond tijdens de presentatieavond in Schouwburg Venray werd tijdens 2 aparte voorstellingen een voorproefje op het nieuwe theaterseizoen gegeven. Onder het motto Thuis in een andere wereld zagen de bezoekers de komende voorstellingen de revue passeren. Onder meer zangsolisten Wendy Kokkelkoren, de cabaretiers Ernest Beuving, Johan Goossens en de Vlaamse stand-up comedian Thomas Smit waren speciaal voor deze gelegenheid naar de Venrayse Schouwburg afgereisd om hun voorstellingen te promoten. Ook 2 lokale producties die komend seizoen in de Venrayse Schouwburg op de planken staan, waren live aanwezig. Zowel de leden van de Klug van Venray als Oker zetten hun beste beentje voor om de productie voor het voetlicht te brengen. De Klug van Venray is vrijdag 12 en zaterdag 13 september de opening van het theaterseizoen van de Venrayse Schouwburg. Spannend moment, het gaat eindelijk beginnen. We zijn al ruim een jaar bezig met de voorbereidingen. En vanavond mogen we een korte sketch op de bühne brengen, dus ja, het is altijd mooi meegenomen. De kaartverkoop verloopt voorspoedig. We zijn niet ontevreden, eigenlijk hebben we nog niet heel veel publiciteit eraan gegeven. Dat gaat nu eigenlijk van start. Vanavond is eigenlijk ja, de start van de promotiecampagne ook. We hebben sinds kort een Facebookpagina, dus daar kan iedereen ook naartoe. Ja, natuurlijk gaan we toch via PLMA, via de lokale media, gaan we nog wat aandacht voor de Klug van Venray zorgen. De Klug van Venray speelt zich in 2016 af. Venray is landelijk nieuws. Niet alleen omdat Venray de eerste gemeente is met een wethouder voor leegstand, maar ook omdat iedereen aan het lezen is geslagen. Dave Kavis speelt de rol van wethouder. De wethouder van Venray. De wethouder van leegstand. De wethouder is de wethouder van leegstand en die heeft het eigenlijk redelijk voor het zeggen, denkt hij zelf. Hij is in Venray zeer geliefd, denkt hij zelf. De waarheid is mogelijk anders en gedurende het hele stuk heeft hij eigenlijk niet in de gaten dat hij het misschien toch niet helemaal in de klauwen heeft. De Venraynaar kijkt uit naar de voorstelling. Ik verwacht hier een hele gezellige, kamerlijke bijna klucht. Voorstelling die gewoon gebracht wordt door Venraynaren en die ook heel veel gezelligheid brengt. Waar heel veel, want dat is niet te onderschatten, heel veel moeite in gestoken is. En het is echt wel iets. Dus wat dat betreft, we zijn zeer leergierig en we willen er echt iets van maken. En we gaan het heel mooi maken. De wethouder van leegstand heeft besloten om het oude postkantoor in het centrum van Venray in te richten met een chique herenclub, waarin ook de bibliotheek is ondergebracht. Een uitbaatser uit Amsterdam is aangetrokken om de club te exploiteren. Die rol is op het lijf geschreven van Jolanda Smets uit Leunen. Ik kan mezelf zijn, ik kan lekker plat praten zonder dat mijn moeder zegt Jolanda, denk aan je taal. En de groep is leuk en enthousiast en het stuk is gewoon heel erg leuk.
De Klug van Venray is de opening van het theaterseizoen. Zang- en theatergroep Oker brengt op vrijdag 12 en zondag 13 juni 2015 met Showbiz de laatste voorstelling op de planken. Tussendoor presenteert Schouwburg Venray ook dit jaar weer een gevarieerd programma voor jong en oud. Het is maar goed dat ik aan het door ben, anders had ik nou mijn vingers verbrand hier. Maar roken is vuur lang genomen, heb ik altijd gezegd. Kunstencentrum Jeruzalem in Venray houdt op zondag 18 mei een open dag. Van 1 tot 4 uur vinden in en rond het gebouw aan de Heuvelstraat 4 verschillende activiteiten plaats. Voorafgaand aan de open dag kunnen alle kinderen van de groepen 4 en 5 van de basisscholen samen met hun ouders, broertjes en zusjes meedoen aan het rondje Jeruzalem. Via allerlei workshops maken ze kennis met dans, muziek, theater en beeldende kunst. Het rondje begint om 10:30. Fietsvierdaagse Venray houdt dit jaar voor de 5e maal een gezinsfietstocht van ongeveer 37 kilometer in het kader van Meimaand Fietsmaand. De tocht is volgens de organisatie een prima voorbereiding op de 30e Fietsvierdaagse Venray. De gezinsfietstocht op zondag 25 mei heeft de naam De Oversteek gekregen. De oversteek is gekoppeld aan de tocht die we over de Maas doen met het veerpoontje van Tante Jet. En vandaar is de naam De Oversteek gekomen. Er zijn ook tal van extra activiteiten op touw gezet voor de deelnemende fietsers. Ja, behalve natuurlijk de schitterende natuur en cultuur die je langs de weg kunt zien, brengen we ook een bezoekje in wel aan de World Art House. En dan kunnen mensen genieten van de beeldentuin. En leuk om eens daar binnen te lopen en te genieten van wat er allemaal te bewonderen is. En vervolgens gaat men weer terug via Geisteren naar Venray. Dus er is onderweg genoeg te zien en te beleven. En het bijzondere is denk ik ook wel toch wel het veerpoontje bij Tante Jet. Voor mensen die bang zijn om een veerpoontje te gaan, dat kan natuurlijk ook, er is een alternatieve route gemaakt over het viaduct, zodat men toch de route kan vervolgen. Op zondag 25 mei is het tevens koopzondag in Venray. Bovendien houdt Kiwanisclub Schiepersland Venray en omgeving die dag haar eerste Schiepersfeest. Ook het culinaire evenement Smaak zit tussen je oren is die dag in volle gang. Dus volop reden om 's morgens lekker te komen fietsen en 's middags lekker te genieten van de terrasjes of van de bezienswaardigheden die er in het dorp zijn. Misschien nog belangrijk om even te noemen, men kan starten van 's morgens 9:30 tot 1 uur en de sluiting van ons evenement is om 5 uur. De 30e Fietsvierdaagse Venray vindt plaats van 22 tot en met 25 juli 2014. Deze editie staat in het teken van het thema Nostalgie. Terug naar het verleden, kijken hoe de Fietsvierdaagse is ontstaan. Leuk om te noemen is dat we in dat kader ook weer gebruik gaan maken van de oude sporthal in de Wetteling. En het Rad van Fortuin, wel bekend voor de deelnemers van de Fietsvierdaagse, is ook weer van de zolder afgehaald en die zullen we ook weer inzetten tijdens het evenement. De route is ook geschikt voor mensen in een scootmobiel. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur. Maandagavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het helder en zo'n 5 graden. Morgen is het de hele dag zonnig en droog, waardoor de temperatuur oploopt tot 22 graden. Ook zondag is het zonnig weer en wordt het met circa 24 graden iets warmer dan zaterdag. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot maandag.